Akrum City zit vol sportievelingen en coole kikkers. Maar dat zou het vanzelfs niet door de muzikale kwaliteiten van de Hasperskwallen. Daarvoor wie het vanzelfs eerst een blitse en swingende auditie nodig. Hey, Skites, dat is een zwalbe. Ja, ik heb dus van Reinoud Jet dat dit een supersnel nummer is. Ik juist al wel, dus ik ben benieuwd of het goed gaat. Hasperskwallen! Dit is even die verraasje. Mijn man is al een pistache. En werd die moves van uw Dancing Queen, hè? En nog meer die Doengerse kinderen. Poh, wat een verdieverdage. Dit is even die verraasje. Toevallig, zei je het nummer, ik? Waar ben je? Hoijte. En? Ik ben Tjitsger. T-S-J-I-D-S-G-E-R. Zo, potverdorie. Tjitsger. 2. Ja, dit bevalt me beter, deze taak. En 3. En 4. Hola, je. Nou, de verstist me wel, toch? Ja. Nou ja, Als je maar niet te moeilijke woorden doet. Waar gaat je hem nummer hoor? Nou, het gaat door slingeraap. Ja, er door heel veel akkermen zo mooi. Oh, dan met wat mixes. Dus, nou, het is wel een oorkleed als een aap. Ik ken het niet. Oh. Hoi, ja. Heb je hem er al een beetje uit toch wat je hem aandogen? Ja, Een apenpak. ja, dat zien we wat toch? Joe! We gingen als eerste zien we gewoon wel wat meerdere dingen wat voor bij Akrum paste. En toen konden we stemmen en toen dacht iedereen wel ja, slingraap is wel echt iets voor Akrum. Nou, dat is in een hijskraan en dat touw dat hing het dan onder het puntje van de hijskraan en dan liet je hem los. En dan gaat hij voort en dan mag je hem aan op je nemen en dan komt hij weer rond. En dan ga je mooi, het touw mooi, spring je erin en dan ga je... En landen. En dan zo vier mogelijk landen. Slingeraap, hem zei ja, het is een feest, het is een... En ek op de Hasperskwallen had Reinoud zijn best doen om maar de band een dikke hit te bedenken en de kieltjes al even lekker los te jongen. En dat is wel nedig, want ze had net de makkelijkste tekst. Lekker hard zingen! Dit is echt een vliegtuigje. Verdiepingage! Mijn man is al een pistache. Maar verder, hij is echt super snel, toch? Ja. Wie moet gaan zingen, doe het met mijn taal. Het spusje met de slingeraap en is een succes. Elke nieuwe gaat springen voor de hals van in de bres. Op het begin wie het wel lastig, maar het wordt nu echt wel makkelijker. Alle touwen verzamelen! Wat is je favoriete stukje uit het nummer? Ja, voor die verdage. Dit is even die verdaasje. Dit is die verdaasje. Maar dan is al een pistache. De brug en het refrein. Alle meisken onder waterkant die wollen meer. Nog een keer onder touw en misschien is het dan wel clear. Ik zet me op mijn eigen plicht, dan voel ik dat ik vleer. Als ik nou los dit ben ik mis. Ik mag dan vroeger klim. Dus ik spring maar terug. En ik weet het los. Yes, got a pot En Tieme, wat wie in afstand of gong het goed? 11 meter 43. Nou, dat was een keer bij het oefenen, bijna de 11 aangeraakt. Nou, ik denk iets aan 10 meter nog wat. Ik heb ook niet elke sprong gehaald. Oh, daar is de kind Wetterlijn. Ja. 12 juni in de lawaai, 800 man, beeld Stevenien. Ja, kriebelt het nou een beetje in die buik? Ja, best wel. Maar komt wel goed, toch? Ja. Heel goed.